is filmmuziek uit de film Hablé con Ellas, een beroemde film uit 92 van Pedro Almodóvar. London Session Orchestra, denk ik, bij elkaar bedacht orkest. Alberto Iglesias heeft de muziek geschreven en die dirigeerde ook dat orkest. En dit is de muziek, Salma Hermans, die je hoorde bij de film en die je toen bent gaan opzoeken, of wat? Nee, in dit geval niet. Ik had de film gezien, maar de muziek stond me niet meer bij. Totdat ik bij een balletklas van mijn dochter was. Inmiddels 9, toen was ze 7. En toen draaiden ze deze muziek en daar werd dus door die meisjes op gedanst. En toen dacht ik, wat is dat voor iets? Want het klonk bekend. Dus ben ik gewoon gaan vragen. En dat was de filmmuziek, de soundtrack van Hablé con Ellas. Ja, ja. Wat is het leuk hoe mensen aan muziek kan komen. Je draait het je aan, je hoort het ergens. Ja. Les van je kind, mooi. Straks na het nieuws, tweede uur van de klassieke thuis vanaf Maastricht-Agen Airport. Misschien gaan we dan ook even naar buiten om te kijken hoe het daar gaat. Vliegtuigen komen aan en gaan weg. Sander Heijmans, de grote baas hier, is onze gast hier. We hebben Rossini, we hebben Wagner, we hebben Philip Glass. In het klassieke hart Imme Dros. En zij kiest de schrijfster voor Henry Purcell, Music for a While. Ook om naar uit te kijken. Nou, het wordt weer een leuk uur, denk ik. Ik denk het ook. Ja, goed. Tot zo.